Zoals zoveel mensen is ook Marinus Blaak een van de medewerkers van Avisie aan huis gebonden. Hoe brengt hij de tijd door? De reportages doe ik even niet meer. Ik moet wel een beetje voorzichtig zijn. Nou, mijn vrouw zit in de zorg en in een heel kwetsbare groep, zeg maar. En dan kan ze niet veroorloven dat daar iets gebeurt. Dus, ja, en daar hoor ik dan ook bij. Dus ik neem geen risico. Maar ja, de hele dag thuis zitten is ook niet wat. Dus elke dag ga ik een klein eentje fietsen. Maak een paar foto's en die zet ik erop. Op de gele raaf. Die heeft een jaar stilgelegen. Maar nu ben ik daar weer mee begonnen met die foto's. Zodat de mensen die ook net als ik thuis moeten blijven, toch nog kunnen zien wat er daarbuiten nog allemaal gebeurt. Ja. Wat kom je allemaal tegen dan? Nou, wat ik de gekste dingen. Gebouwen waar iets aan veranderd is, situaties op de markt, erg van alles. Het is altijd in Almelo. Zijn hele gewone dingen. Maar dat zijn dingen die je thuis niet ziet. Als je... Kunnen mensen je ook bellen als ze denken van, hé, hier is iets bijzonders aan de hand? Dat kan wel. Kan altijd, maar... Kijk, de tijd dat ik 6000 bezoekers per dag had, die is lang voorbij. Maar er is toch een bepaalde groep, die is de gele raaf trouw gebleven. Gemiddeld toch altijd nog wel zo'n 100 per dag. Terwijl ik een jaar lang er niks op heb gezet. Dus, en ik hoop dat langzaam nu weer een beetje gaat groeien. Denk je dat het nog lang duurt? Ik vrees dat, tot nog toe is het altijd nog zo geweest dat het weer verlengd werd. Ik vrees dat dit nog wel een tijdje zal duren. Maar ik zie wel licht aan de horizon. We komen er wel door.